ik ben Joey en welkom bij een nieuwe video. Vandaag zit ik op een best wel bijzondere plek, namelijk de allemaal sloten. En dat is niet zonder reden, namelijk het is vandaag bevrijdingsdag. En 62 jaar geleden werd Nederland eindelijk bevrijd van al die verschrikkelijke Duitsers. Leer Duitsland, love you. En vandaag ga ik samen met drie klasgenoten, dus drie andere coole ergotherapeutmensjes, een escape room spelen in het kader van bevrijdingsdag. Dus wij gaan ook meemaken hoe het is om opgesloten te zijn en dan vervolgens bevrijd te worden. Of nou ja. Ik zit namelijk bij de escape room Westematica en daar gaan wij de escape room Wake Up doen. En Wake Up gaat over een meisje, Mathilda. Die heeft een ontzettend nare nachtmerrie en daar zitten wij ook in. En wij moeten haar proberen wakker te maken, zodat ze uit die verschrikkelijke nachtmerrie kan komen als daar. En dan zal ik jullie nu even... En dan zal ik nu even mijn geweldige teamgenoten voorstellen. Let's go! De altijd lachende, spontane Astrid met enge ogen, wat? De altijd stoere Marianne. Ja, ze is echt heel stoer, zie je dat? Ja, oké, mooi. De altijd koekjes etende Oos. Ja, Oos die eet echt oprecht alleen maar koek. En de altijd coole, nogal rare Joey, ja. Nou, natuurlijk kan ik niet alles laten zien, maar ik heb een impressie gemaakt van de escape room. En als je het zelf wil zien, moet je hem natuurlijk lekker zelf gaan doen. Hier gaan we. Hey, hoe voel je je op dit moment? Redelijk gespannen. Verzekerlijk. Geen idee wat er bij me wat staat. Nee, ik heb er wel zin in. Wow, my... Oh, it's small. Oké. Okay. Oh my god! Oh, dat is al vol. Help, jongen. I did it! Hey! What? Hier. Nu kunnen wij dat eruit halen. Nou, we hebben nog wel even de tijd, gelukkig. Oh ja. Mildred. Hoi. Kijk, hier zit wat. Echt? Maar kijk, de ouders zijn dus daar. Hi. Popje zou fucking in doen. Hi. Mooi popje. No, echt mooi. Doe maar weg. Ja, maar echt niet. Hallo. Hoe vinden we het zo far? Tijdens het maken van deze video bedachten wij ons, goh, hoe zou het nou eigenlijk zijn om helemaal geen vrijheid te hebben? Hoe zou het nou zijn als je inderdaad niet mag doen wat je wilt? En we konden het ons eigenlijk helemaal niet bedenken. We zijn in ieder geval heel erg blij dat we in Nederland wel kunnen doen wat we willen, zoals bijvoorbeeld een escape room, en dat we niet worden belemmerd door iemand anders die bepaalt voor ons wat wij mogen doen. Wat vonden we ervan? Ik vond het bevrijd. Yes, finally! Ja. Was het boek opgesloten? Zeker! Ik vond het heel eng. Vond je het eng? Ik vond het heel eng. Vond je het eng? Dat de licht elke keer uitging. Ja, dat was wel. Dat vond ik heel naar. Ja. En dan elke keer dat kinderstemmetje eronder door, dat was echt heel En die muziek was ook leuk. Dat was de hele tijd, dat vind ik ook niet heel. Maar eigenlijk hebben we het niet gehaald. Nee, dat was best wel sad. Nu zijn we niet bevrijd. Maar jawel, we hebben alsnog onszelf nodig. Ja, dat is zeker waar. We zijn er toch uitgekomen. Maar het lijkt me wel kut. Om er niet uit. Want wij werden gewoon doorgespeeld omdat het kon. Maar ja, als je er echt niet uit kan, dan, heb je dan zit je ook zo van, ik heb het niet afgerond. Ik vond het best wel cool. Maar we hebben wel gefaald. Dat is wel jammer. Dat is wel een beetje jammer. We hebben er lang over gedaan, maar uiteindelijk hebben we eigenlijk niet gefaald. Want we hebben wel gewoon... Ja, we zijn eruit gekomen. Veilig, we leven nog. Soort van. Beetje honger. Heb je honger? Ja. Conclusie van het verhaal, doe deze escape room. Nee, maar het was heel leuk. Alleen het is wel kut als je je niet kan bevrijden, want dat is gewoon, dan heb je het net niet afgemaakt en dat is wel shitty. Maar gelukkig is het geen oorlog zoals 62 jaar geleden. Goed, dat was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Beste Matica, hartstikke bedankt dat we dit mochten doen hier. Hier. Als je dit een leuke video vond, doe dan een duimpje omhoog en klik hier voor de video van gisteren. En hier voor de video over Koningsdag, want vandaag zijn er ook heel veel festivals en dat is ook hartstikke leuk. En dat heeft er ongeveer een soort van mee te maken, heeft het wel. En hoop ik jullie volgende week weer te zien bij een nieuwe video. Doei!